Can I ask you something? Yes. Yes? Because I think somebody you know contacted me to help with the crowdfunding. I heard. So can I ask you? Neighbor maybe. I know. Yeah, a girl or so from Kel. I don't know her name. Kel. Yeah, Kelly. Yeah. Oh, is it Kelly? Oh, yeah. Because and I said, oh, maybe it's possible to interview somebody, but it's just a how do you say it? Like a coincidence that I'm meeting you right now. How are you? Sad, really sad. I can say that we're just hoping for the insurance, and yeah, we are really grateful for all the support that we have in these days, from the neighbor, also from the Gemeente, from for a lot of also old people and customers who was here in the last days. But yeah, we are still in no answer, so we don't know nothing yet. Now we are there for checking with the insurance, with taking some photo for the for seeing how the damage is big, and yeah, we are just waiting for it. It's a very sad story because I read it in the newspaper like, oh, there's a new restaurant in Leeuwarden, and then all of a sudden I saw, whoa, there's already a fire. It must be very disappointing to yeah. Yeah, it is. Yeah, it's a disaster, totally disaster for us. Yeah, we just started in 2 weeks, and then see now what's happened is incredible. If we can, we want to, of course, keep continuing to do stuff. So maybe also have a little truck we can go in like Friday on the market, or also stay here, or I don't know where. But depend of the insurance and the loyalty, if we can do it without having some issue or some low problem, because we don't know the law here. We are Italian, so we don't know how restrict is the law here. So yeah, we are not in Italy. It's a bit different, but yeah, I really enjoy here. Also, it's not for the money. It's only for you see the feeling and the passion from the people who's really care about you, and it's not just saying, oh, I'm sorry, but you can feel he's really sorry. So I really appreciate it in here. It's really different, I can say. And did people offer help or something in any kind of way? Yeah, a lot of also neighbors say if you need help to cleaning, to find some new equipment, some new stuff, just ask. And yeah, it's really they are really help a lot us. I can say, yeah, it's really helpfulness what they are doing. Yeah, It's maybe one positive thing out of this great negative thing. yeah, that's true. It's really positive, and we really appreciated what the people are doing with us. Yeah. Dan rennen we even met de man mij naar achteren toe. Want van de voorkant liep het krijgt alweer net zo vol gebeurd. Maar van de achterkant denk ik is het wel meer shit. This is a photo of you, isn't it? Yeah. This is you, yeah. Okay. And this is Oh, that's so. Yeah, okay, now I see it. Yeah, okay. We can go. Yeah, we can. Okay, no. Maar toen voor zo voor hebben we dan. Be careful. This is the. Oh yeah. Just door, yeah. Yeah. So just waiting, no cooking. We can't Because I think also the kitchen equipment is Yeah, it's destroyed. broken because the whole water from upstairs, I think, is all damaged. But we need to check everything. Yeah. Wow. Man, oh man. You have some pictures also? Yeah. Some, Everything. This is the apartment upstairs, and then is the roof. It's all black. Yeah. I think need to rebuilding all the floor upstairs. Yeah. So I think couple of months more. I think is almost 1 year. When you're back again, I'd really like to come and taste what you make. We wait for you, really. Yes. Thank you very much. Thank you. Appreciate it, guys. Thanks. Grazie mille.
Geweldig. Zo. Yeah. Ja, dank u wel meneer. Tegen tank, jo. Dan ben je weer even in Ljout. De vakantie is haast voorbij jongens. Nog een week bouwvak denk ik. We zijn weer even in Ljout. We zijn even gluren wat er is tijdens de vakantieperiode hier in Ljout omstapt. Ben je nou echt een toeristenstad? Ben je een prut toeristen hier in Ljout of net? Ben ik heel benieuwd naar. Want dus 10 te morgen. Nou, zo te zeggen, met je bom vol staan met toeristen. Dus ik ga eens even opzoeken en even zien of er echt toeristen binnen hier in Ljout. Zo is de stad een beetje weer te vinden. Als een toeristische trekpleister zijn in het noorden. Want ik zei het wel heel vaak en dan ben ik zelf op vakantie zeg ik van ja, ik kom uit Ljout, maar strek heen, het is machtig mooi. Maar er zijn wel mensen die zeggen van ja, Ljout, waar leidt het überhaupt? Dus we zullen even zien wat we toeristen vinden kennen hier. Op zoek naar een toerist in Ljout. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Ja hoor. Binnen jouw toerist? Ik ben geen toerist. Ik ben sinds 8 juli een Leeuwardenaar. Sinds 8 juli? Ja, wij zijn hier nieuw komen wonen. Dat is toch wel heel pas. Ja, wij komen vanuit Nijmegen en we zijn nou hier komen wonen. En waarom wilde u dan naar Leeuwarden? Omdat het Friesland heel mooi is. Wij zijn een regelmatige vakantie geweest en beviel ons wel. En Nijmegen wordt te druk. En ja, toen dachten we nou, hier gaan we wonen. Ik ben ook wel eens op vakantie geweest in de buurt van Nijmegen. Bergendal, u kent het vast wel. Ja, maar dat is toch ook fantastisch mooi? Dat is heel mooi, alleen Nijmegen is gewoon te druk, zoals ik zei. En ja, dit is veel mooier. Stad, water, natuur. Ja. Is Leeuwarden minder druk dan Nijmegen dan? Ja, stukken druk. Stukken minder druk. Ja. Ja. Nee, maar in Nijmegen zijn ze heel veel aan het bouwen. En de wegen rondom Nijmegen er worden alleen maar drukker, drukker, drukker. En ze zijn nog niet klaar met bouwen. Dus ja, er wordt extreem. Dan ben je gewoon heel lang aan het rijden. En, ja. Bent u dus pas komen wonen? Hoe gaat het met uw Fries? En niet zo best. Nee? Und moon, und schön. En zoekbollen. Meer ken ik niet. Nee. Bent u nog van doel om het Fries te leren? Ja, ik denk dat het wel heel moeilijk is. Maar wat ik kan, dat zal ik wel gaan leren. Dat lijkt me wel leuk. Het is wel een bijzonder taaltje. Dus ja, nee, dat vind ik wel heel leuk. Maar het is gewoon best wel moeilijk. Ja. Ik kan van een zin kan ik wel de context. Soms versta ik het wel, soms versta ik het niet. Maar uit de context kan je wel halen wat het betekent. Dus, En merkt u er dan veel van hier in de omgeving dat het Fries is? Nou, ik vind het wel leuk om te zien dat de jongelui onderling, als ze ergens op het terras zitten, wel Fries praten. En sommige mensen ook bij ons, want ik woon op de Emmakade dan. Daar praten ze ook wel Fries. Dus. En ik vind het ook goed dat het gewoon een taal is wat gewoon moet blijven. Dus dat vind ik wel fijn. Ja. Ja, nogmaals, ik vind het bijzonder dat u dan vanuit Nijmegen gewoon hier naar Friesland toe komt te wonen. Bijzondere keuze denk ik dan. Ja, maar ja, we hebben geen familie hier. En voor familie hoeven we ook niet te blijven daar in Nijmegen. En je bent er binnen 2 uurtjes als het wat is. Je kunt nog wel goed met de familie of is het een soort van vlucht? Nee, het is geen vlucht. Nee, maar ik heb alleen mijn moeder. En ja, weet je, die is ook al in de 80. Die gaat ook de eigen gang. En je moet soms je eigen geluk achterna gaan, toch? En werk heb ik ook al, dus ik zit in de zorg. Dus wat dat betreft, ja, overal is werk. Ja. Goed om te horen, veel plezier in Friesland. Dankjewel. En leuk om even zo gesproken te hebben. Ja, dankjewel. U ook. Ja, dankjewel. Tot ziens. Tot ziens. Onzien. Ja, onzien. Houdoe. Hoi. Ja, toch een soort van toerist natuurlijk, maar een soort permanente toerist, hè? Maar hallo meneer, mag ik jou wat vragen? Nou, je mag mij wel wat vragen. Ja, ben je al een toerist meneer? Nee, ik ben geen toerist, ik leer hier. Maar wij binnen even met wat gasten door de stad ontrennen. Dat ben je wel toeristen? Dat zijn wel toeristen, die logeren bij ons. Die liet jou even Ljout zien? Die liet ik nou even een stukje van Ljout zien. En wat zijn dan de dingen die jou zien van Ljout? Dat jou hier meestal... Als dat zo snel maar is, dan gaan we even bij de highlights los. Dus dan, nou, we hebben de auto nog bij de Allerhoofd staan, maar die kun je net zo goed zien. En dan ben we eerst even naar het Prinsessenhof roen en dan even de Grutterswinkel bij ons en de Grutterskerk, de centrale apotheek en de kanselarij. Dus gewoon de bekende mooie oude gebouwen. Wat is dan de snelle route? Wat is dan de lange route? Nou, de lange route, dan ken je de hele stad wel terug, maar dan moet ik eerst zelf ook even studeren, hè, voordat ik alles weet. Hoe weet je er een soort van dan?
Nou, ik weet er net alles van. Ik heb de grootste part van je leven in Frankrijk wennen en daar wist ik bijna alles van. Maar heel Jalt maar ik eerst maar eens even studeren. Want er komt een prottendingetje nou, er hingen mooie badjes op en daar staat alle extra informatie die ik dan net die uit de schoen had. Dus ik denk ik moet nog maar eens even verder in verdiepen. Nou, succes dan nog maar even. Ik weet niet waar de meesten nog binnen, maar ik Ik zou... ben al trouwroen, dus... ze gaan je achterletten. Maar had je hun interview wel, dan wordt het moeilijker, want die praat al in het Tsjechisch. Dus, Tsjechisch, mijn Tsjechisch is net goed. nee, mijn Tsjechisch echt niet, maar mijn vrouw die komt uit Tsjechië, dus die praat het fantastisch. Ja, dat mag ik hopen dan. Ja. Goeie, mag je wat vragen? I speak not. I speak not. You speak Czech? Yes. Pivo? Pivo? Ano. That's the only thing I know, pivo. Jo, no tak to je dobrý, ale to je důležitý. And how do you say hello in Czech? Dobrý den. Dobrý dan? Dobrý den. Dobrý den? Prima. Prima? Oké. Prima, Dobrý den. You are Czech. And thank you? Thank you? Děkuji. Děkuji? Děkuji. Oh, děkuji. Yeah, I was in Poland a while ago and it was also a bit like the same, but it's a bit different. Ja. Jo. Czech in Poland is same. We understand Polish and Slovakish. What do you think of Leeuwarden? Fantazie. Fantazie. Better than Prague? No, tak to just Prague and this is něco úplně jiného. No. Sorry? Het is helemaal iets anders Ja? in Praag dan hier. En zo, andersom. Dit is mooier, toch? Dat is moeilijk te zeggen, hè? Dat is niet te vergelijken. Ja, is mijn diplomatisch. Politiek correct aan. Ja, diplomatisch, ja. Correct, ja. Dank u wel. Thank you. Děkuji. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme for all. Děkuji for you. Oké, thank you. Bye. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Mag ik je wat vragen? Ja, als het in het Nederlands is wel, ja. Ja, in het Nederlands kan ook. Ja, u bent een toerist? Ja, klopt. En waar komt u vandaan als ik vragen mag? Kunt u niet horen? Doe ze ook. Ergens onder de rivieren. Ja, Zuid-Limburg. Zuid-Limburg helemaal. Ja, helemaal in Zuid-Limburg. Ja, klopt. Wat vindt u van Leeuwarden? Nou, we zijn hier al eens een keer eerder geweest. Echt een mooie stad. Ik vind het best heel mooi, ja. Dus ja, gezellig. Het ziet er allemaal gezellig uit. Mooie terrasjes. En vorige keer toen we hier waren was het weer niet al te best. Maar dat is nu dus anders. De mensen, als je van warmte houdt en zon. Dus het ziet er al heel anders uit. Dus, Als ik zo naar uw pet kijk, bent u liever ergens anders? nou ja, wij hebben ons hart wel verpand aan Zwitserland. Dat klopt helemaal. Ja. Ja, waarom dan? Nou ja, gewoon vanwege het feit dat het is allemaal schoon, het is allemaal rustig. Ja, en natuurlijk vanwege het landschap natuurlijk ook. Hè. Dat heeft er alles mee te maken. En zeker dat stuk waar wij iedere keer naartoe gaan, dat is in de buurt van het Jungfrau-region. Ja, dat is machtig mooi. Dus wat dat betreft, ja, zijn we 2 weken geleden net in Zwitserland geweest. En een weekje Friesland, nou dat leek ons ook wel heel erg mooi. Zijn er nog vergelijkingen tussen Zwitserland en Friesland? Dat denk ik wel, ja. U weet waarschijnlijk zelf het antwoord al, of niet? Nou, ja. Schoon, rust. Nou, dat niet alleen, maar ook de bergen natuurlijk. Hè. Je zit er midden in het Alpenmassief, dus ja, en hier is allemaal voor ons althans zo plat als een pannenkoek. Hè. Dus ja, toch? Wat vindt u ervan dat het zo plat is? Nou, als je gaat fietsen is dat wel mooi. We waren gisteren op Schier. En dan hadden wij gedacht dat het ook vlak was. Nou, door de duinen valt dat toch nog wel af en toe een beetje tegen. Dus we hebben flink de beentjes moeten gebruiken. Maar het was desalniettemin toch heel mooi. Nou, ik zei al net, we gaan nog 10 jaar achter elkaar naar Friesland. Maar dit weer, wat dit betreft, ja, ik denk niet dat je dat nog een keer meemaakt. Als je zelfs op Schier al loopt te puffen van de hitte. Nou ja, dan weet je eigenlijk al genoeg hoe het ervoor staat. Hè. Dus wat dat betreft is het wel uniek, ja. Dus. Bent u al in de Frieske Wouden geweest? Nou, we hebben vorig jaar, en dat gaan we morgen ook doen, een sloep gehuurd. En dan, ja, dan gaan we wat rondturfen, ja. Ja, dat gaan we zeker doen, ja. Dus dat hoort ook eigenlijk wel bij Friesland, toch?
Zeker, ja. Ja, van het water genieten, ja. Vooral met dit weer natuurlijk. Ja, kijk, dat hebben we al. In Zuid-Limburg hebben we dat niet. Ja, in Midden-Limburg heb je de Maasplassen. Maar dat is natuurlijk toch niet te vergelijken met de hoeveelheid water die je hier hebt. Hè. Dus wat dat betreft, Heb je iets meer liters hier? ja, daar lijkt het wel op. Ja, ja, absoluut zeker weten. Ja. Nou, super, dank u wel. Geniet nog van uw tijd. Oké, hartstikke bedankt. Oké, nou, fijne dag nog. Hè. Ja, hetzelfde hè. Tot ziens. Hoi. Goeiedag meneer, mag ik jou wat vragen? Darf ik Sie etwas fragen? Das möchte Sie mich fragen. Ja, ich sehe auf Ihren Helm ja, mit einem Mikrofon und so weiter. Und da können Sie, mit wem haben Sie Kontakt? Mit meiner Frau hinter mir. Oh, ich höre es auch, ja. Bitte? Ich höre es auch. Sehen Sie? Und das funktioniert ganz einfach. Ja, mit Bluetooth. Ja, ohne übers Handy, ohne alles. So, und somit kann man sich perfekt natürlich verständigen, weil man nicht nebeneinander fahren kann, sondern hintereinander fahren kann. Ne? Aber Sie fahren nicht nebeneinander denn? Nein, wir fahren meistens hintereinander. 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 Het ziet er ja, het is futuristisch aus. Ja, es ist eine aus dem Baukram. Bodyshed, können Sie mal googeln. Ja, ist perfekt. Sieht gut aus. Ja, danke. Ja. Ihnen danke. Tschüss. Schönen Aufenthalt in Friesland. Ja, joh. Ik denk, ik zou een toeristeninterview, ik ga naar de orde houden. Dat zullen wel de wereldtoeristen wezen. Maar ja, die hield Oldenhoven eigenlijk net de Sjen. Ja, op een tekening naar dan. Jongens, hartstikke leuk. De Oldenhoven, die daar. Een heel oud gebouw. Dat is gemaakt door de heer Jacob van Aken. Die had hem zelf trouwens van kant maken toen er hem maken had. Want hij wist zo. Die baalde er zo van dat ding zo verzakken weer. Dat hem zelf maar van kant maken had. En dat is weer gebeurd. De mensen zag het de overlevering. Misschien mag ik zelf in Oldenhoven pakken rennen, terwijl het daar. Dat is een soort van... Goeie meneer. Goeiedag. Mag ik je wat vragen? Tuurlijk wel. Oh, nou mooi. Jawel, hè? Ja. Waar ben je onderwijs net aan? Ik ben op zoek naar een bakker. Je bent op ziek naar de bak? Ja, dat klinkt misschien een beetje raar. Maar nou de vrouwenkampioenschap voetbal, hier iemand een prijs gewonnen en die zou ik even trakteren. Nou, hij zei, wist je hier een bakker? Ik zei, ja, dan moet je hier in de kerkstraat zitten. Dus nu ben ik even op zoek naar 3 bakjes. Nee, er zit er wel, klopt. Er zit een bakker daar. Ik kan bevestigen dat er een bakker zit. Ja, zit je er nog wel zelf daar? Of wat zit De daar? laatste keer, de Aram ben wel, maar ik Oh. weet niet hoe lang het lien is, maar nou ben ik een twijfel in wat je het zou zeggen. Nou ja, daar ben ik even op waaien. Dus, Jo, maar dan trakteer je omdat je iets verlen hebt, zo, een poeltje. We hebben Waarom? ja, we hebben een liedje gewoon. Een tientje, 15 euro. Dus dat maak ik op nou. Dus ik weet natuurlijk hoe rijk je bent. Je goed zeggen, ja, we liedje gewoon 400.000 euro. Ja. nee. Dit gewoon liedje even een aardigheidje. No? Weet je WK voetbal in een poeltje of zo? Ja, een poeltje, ja. Dus ja, dan krijg je wel, nou, die heeft dit goed en die heeft dat goed. En, ik zit bij het Tresor, dus ik denk, nou, ik kan wel even rennen, nou. Wil je dan met 2 meesten dan? 3 bakjes? Of, Ja, nou, wij zitten met een groepje, meer net. Ja, het is maar gewoon even, nou. Ja. Nee, snap ik. Nou ja, Ja. succes. Wat voor Nou, gebakje wordt het dan? Wat zei je? Wat voor gebakje wil je graag hebben? Waar hou je van? Nou, ik moet zelf uitzieken en die hoort waar die een slagje en horen mokka. Dus dat wordt nog een hele toermast, maar rekening. Ik hoop dat ze het nog wat hebben. Vies net? Ja, dat overkijk voor jou. Nou, ik zit er even op heen. Nou, Nou, je moet er ik maar even wens vragen. jullie een hoffelijke dag. Ja, nou, ik jou echt. Dank u Ja, wel. lekker eten. Ontje. Wat je? Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Sorry, we are from Germany. Oh, you're from Germany? Yeah, yeah. Can I ask you something? Yeah, of course, yeah. Because I'm looking for tourists here in Leeuwarden. Yeah, we are tourists here, yeah. Yeah, you consider yourself as a tourist? Yeah, of course, yeah. We're making holiday here. Yeah. And where are you from in Germany? From Saxony, Leipzig. Oh, Leipzig. Leipzig and Saxony. Do you know Leipzig now? I think so. Is it not like eastern? Yeah, it's eastern Germany, right? Yeah. And what was the decision to go to Leeuwarden then? So we are in, how is it called? We are some, I think, 20 kilometers from here, Yeah. in a small house, like, I don't know, near Dokkum? No. Bochum? Yeah. We are correct, yeah. And so we're making some summer holiday here, 1 week and yeah.
Of course. It's a simple name for a town. A. Yeah, but I always thought it was a mistake in my navigation system. Just A, but correct, yeah. You thought maybe this isn't real, like a Yeah, village called exactly. AA. I just had the address, and I hoped the Tipsterwijk, and I hoped that it would be okay, and we would arrive at the destination. Yeah. What do you think of Friesland? We like it very much. I liked the nature here. We visited Amsterdam some month ago for a concert, and I also liked the area and the landscape and so on. And so we decided to make holiday here 1 week. Yeah. Great to hear. And enjoy your stay. Yeah, thank you very much. We will do. Yeah, it's our first day here. Yeah. Okay. Well, first day. Oh. Yeah, first. You day. haven't seen anything yet. No, we just started here. Yeah. Correct. Yeah. Okay. Well, enjoy your time. Yeah, thank you very much. Thank you. Bye. Bye. Agoeie. Zoek je wat vregen, Maya? Ja? Verstaan jullie Fries? Ik ben op zoek naar toeristen. Toeristen? Nou. Ja. Bent u een toerist? Wij zijn toeristen. En van waar komt u dan? Hilversum. Oh, Hilversum. Nou, dat valt mee toch? Niet zo heel ver. Nee, is goed te doen. Ja. En we zijn verrast van Leeuwarden met de binnenkomen en de sfeer. En heel veel authentiek. U was er nog niet eerder geweest? Nee, heel lang geleden. Maar mijn vader komt er wel vandaan, dus ik ben er ooit als klein kind geweest. Maar nee, verder niet. Maar ik ben nu positief verrast. Ja. Beter dan Hilversum? Ja. Nou ja, wat ik zei, meer authentiek. Hilversum is in de 70 jaren gewoon een beetje stuk gemaakt. Het gemeentehuis is nog wel mooi, maar de rest is een heleboel weg, hè? Ja. Dus, Nou, terwijl om Hilversum heen heb je heel mooi natuur natuurlijk. Hè? De natuur omheen is wel mooi, maar de stad zelf is niet zo. Nee, meer een dorp. Ja. Daar hoeven we dus niet heen. Nee. Nee. Dan kan ik die weer ervan afhalen. Ja, dat kan. Ja. Dus wij gaan nog even verder kijken dan, hè? Ja. Nou, succes. Jo, dankjewel. Dank u wel. Tot ziens. Hoi. Geweldig.